Het stal. De energietransitie heeft in Friesland een valse start maken. Er komt 2 spots die je krijgt op een spandoek. Op dit moment is mijn voorstel geen draagvlak. Laat ik nou straks zien mijn vrouw zeggen, mijn ben maar net met een kapskorken te komen, want hij is voor wie moen en hij heeft zijn lelijk ding in de tuin staan. Het is net goed wat je gebeurt. In de protte mierskippen is toch de dreigende komst van grote windparken onrust en vooral wantrouwen ontstaan. Onder wielers waait er ook een orenwind door Friesland. Er binnen de oude jaren verspreid door de hele provincie nogal wat energiecoöperaties oprichten. Vooral dat eerlijk delen en die coöperaties. In Vroekreft volgen wij 2 van deze burgerinitiatieven van dichterbij in haar ambitie om een energie-neutrale mierskip te worden. In het terpdorp Peiem is een breed opzette dorpscoöperatie oprichten, met onder oren een eetgroep voor ouderen en een dorpstuin. Maar het dorp heeft ook nog hield te krijgen met een beladen skiernis wat wie moet nog belangrijk. Trienenergie is de naam van een geerwerkingsverbond van een stikmonnig dorpen uit de Trienvoorden. Een groot gebied, met een lietse, maar ambitieuze energiecoöperatie. Deze wordt ongeveerd door een groep enthousiaste en belutse loekers van de karren. De overheid die werkt ook nog altijd mee om eens projecten te realiseren van onderop. En daarom doen we het zo, mierskip-energie. Energie met draagvlak. Ik ben krap om 6 jaar ben ik opgehouden om kei te melken. En ik ben opgehouden omdat wij geen opvolger hebben. En dan denk je van nou, ik ga nu nog een leeftijd dat er nieuwe dingen voorbij komen kennen. Nou, dit is een van die nieuwe dingen. Meid Seert heeft Sieberend al gebeld. Ik zou het wel mooi vinden als die stickers straks in Giekerk zijn. Dus ik weet niet of... Ik ben daar eigenlijk toevallig daarin rekken. Toch de meesten die melk van de nootrienergie voor mij ben ik enthousiast worden. En net eerst mij de drive van, oh ja, ik wil zo graag wat doen op het gebied van green en energietransitie. Maar nou ja, er moest toch een van dwarsbelang daarbij en ik wil die, dus zo ben ik daarin roepen. Een van de eerste projecten van de energiecoöperatie is geerwerkingsziekje met de lokale ondernemers voor huisisolatie. Ja, alle spouwmuren zijn geïsoleerd. De hele kap is geïsoleerd. Dat is ook overal aangedaan. Dat ook nog. Ja. Dit is er eentje die moet getekend worden. En dit is de tweede die moet getekend worden. Ik zag dat als een goede ontwikkeling dat de mierskip weer verantwoordelijk wordt en verantwoordelijkheid neemt voor de zaken die hun invloed hebben op hun wolwezen. Nou, op een succesvolle isolatie en warmte van Trientje. Ja, veel hetzelfde. Ja. Ik hoop een veel opdracht te krijgen. Ja, we gaan eraan trekken. Oké. Ja, hetzelfde. Bedankt. In het rand van Dwarsemhiet had ik Friesland van Den Haag opdracht gekregen om een deal van de landelijke windenergie te realiseren. Om net de hele provincie met windmolen vol te bouwen, wil Friesland nog zo'n 80 windmolen del zetten onder IJsselmar bij de kop van de afsluitdijk, 40 molen in de Trijenhoek, Haas, Bolzert, Makkum en nog eens 20 windturbines. Dit nijs slaagt in als een bom. Peiem maakt het kennis met de huddekant van het nationale energiebeleid. Door de hichte van de plande molens, maar ook door het grote aantal projectontwikkelaars op zoek naar groenposities, groeit het wantrouwen en neemt de onrust toe. Met de urgentie dat hij per ondergaande moet accorderen. Peimer Johan Schroer vindt de oplossing van dit wantrouwen. Een coöperatieve dorpsmoene. Hij zucht vooral sociale winst. Ja, maar als er geen kaas is, dan pakken we de Edamers van Algerije.
Ja, dat is een groot verschil wat de grote parken hebben. Wat ik bij sommige wienboeren het geval is, ja, dat het puur business is. En me, mijzelf en I. En de rest zie ik het maar uit. In Friesland kregen omwenners de mogelijkheid om vooral in te spreken bij wienmoerenprojecten. Afgezien van de 25%. Dus in hoeverre is de kop bereid om te delen met andere mensen die ook graag een molen willen? Hoeveel wil men delen met de omgeving? Dat is even een concrete vraag. Dan schiet ik er niks meer mee op. Waarom zou ik dat dan doen? Nou, misschien hebben we dat nog wel veel liever, maar dat is nu juist de vraag. Wilt u delen? Anders, wilt u delen of wilt u niet delen? Dat is even de kwestie. We hebben eerst die 25%. Ja, nee, dat weet ik. Dat is... U wilt dat meer hebben? De vraag is van, is de kop van de mensen die dan de grond bezitten, of is de kop van ons allemaal? En kunnen een aantal dan gaat het alleen nog maar weer over dat geld. En net over een betere wereld, over een kinderenwereld. Een handige plek zo. Warpen die komen bij plan wat van onderhoud opgebouwd is. Dat is ik geen persoonlijk gewin. Dat is ten eerste, het is al vrijwilligerswerk. Maar dat is juist ik dat wat ik in die coöperatie vloeien zo, dat is bestemd voor het warp en net voor je persoonlijk. Wij kennen allemaal van ongeveer een jaar geleden deze folder. Pingen in opstand. Ik ben misschien wel de grootste naïveling van het dorp. Want ik dacht dat die grote windmolenparken dat het allemaal van de baan was. Maar niets blijkt minder waar. Windmolens is een soort veenbrand. En voor je het weet steekt het de kop weer op en gaat er ergens branden op een plek waar je het misschien niet wilt hebben. Goed, in die ontwikkeling van die windmolens geven ze ook de dorpen de kans om zelf met een molen te komen. Ik denk dat die coöperatie een chronisch gebrek aan geld gaat krijgen. En toen dat moment voorbij kwam dat die molen aangevraagd kon worden, toen dacht ik van, hé, hier is 1 en 1, 3. Dus daarom hebben wij hem onder de naam van een coöperatie hebben we hem dus ingediend. Je hebt nog wat schade met dit schijntje aangericht, hoor. Dan zorg je met de aanvraag van 1 molen, zorg jij dat wij die 200 molens krijgen. Dat heb je ermee bereikt. Als het al zo is, dan denk ik dat we heel snel uit die molen stappen. Maar wat denk jij dat die dorpsmolen, waarvoor ze daar steeds over voor promoten. Als jij een dorpsmolen neemt, krijg je de rest van het plan erbij. Daar zijn ze voor bedoeld, als lolletje. En niks meer en niks anders. Versus 10, 20 hele grote molens rond Pingjum kiezen wij voor 1 klein molentje, waarvan 100% van de revenue naar het dorp gaat. En niet van heel veel grote molens die naar de revenue gaan van grote bedrijven en grondeigenaren. Dat helaas niet. Wat heel belangrijk is dat, en daarom is het ook zo belangrijk dat jullie lid worden, is dat je dan ook mee besluit over wat je met de molen doet en wat je met de opbrengsten doet. U mag het straks bepalen. De discussie om wienmolen, dat brengt meestal, dus de dreiging, crisis brengt meestal bij elkaar. Maar in PM had dat een ooreffect gehad dat wij op een andere manier met elkaar in gesprek gingen. En dat resulteert in van hoe gaan wij om met andere mensen, hoe gaan wij om met de squallen. We zijn met ons eigen eten bezig, we aan die coöperatieve tuin, dat een heel soort mensen werkje. Dus het is juist een mentaliteitsomslag in zo'n dorp, wat de mensen dus dichter bij elkaar brengt. Nou, dat is winst. Dat is winst die kerst net uitdrukken in yield of iets dergelijks. Dat is sociale winst. Wat bijdraagt aan die leefbaarheid waar we het steeds over hebben. Bij de oprichting van de coöperatie maakt het PM een vliegende start, met haast 100 leden. Trinergie maakt het erop voor de eerste echte ledengeerkomsten. Na een lange periode van zorgvuldige tarriering. Maar deze doors. Ik hoop je dat het van de morgen rent zat. Als jij het mes er even tussendoor haalt. Ja, en had er nou meisje vrije, in hoeverre ben we nou zelfvoorzienend? Wat wij deze plannen realiseren. Het percentage, ja. Dus over zo'n simpele rekensom, want we weten precies wat we gebruiken per jaar. Ja, dat zie je. En we weten wat we nu opwekken. Al heeft Martijn die berekening ooit nog eens gemaakt. Ja. Komt Martijn, hè? Want die leert uit zeker. Ja. Nou, vind ik net zo warm.
Ja. Het is net zwaar, hè? Nee, dat hoeft net. Je wacht een buffer van Het is 10 uur, dus wat dat betreft zijn we nog niet in. Dag Martijn. Was het bij de Barloonsrest een bakje koffie en een koek? Maar tegen welkom op je eerste algemene ledenvergadering. Het waar zit wat betreft de energie voor mij, want de zonnepanelen die ben er bij blij mee. Ik denk dat het misschien u hier in de opkomst net mij weer wat dat betreft, want ik denk dat er meestal in november de officiële start horen en wie uit uw doelstelling om in het eerste jaar 100 leden te krijgen. Nou, die doelstelling gaan we net halen. De praktijk is dat mensen net zo makkelijk oersluiten. Dus dat is iets weer barstig om het samen te zeggen in uw ambitie. We hebben op het moment 40 leden en 38 klanten. Heeft een lange adem nodig. Heel veel mensen willen toch eerst even zien, gaat het wel goed en klopt het allemaal wel en blijf ik wel stroom krijgen. Maar wij hopen op termijn dat die klanten, dat het zo hier komt dat wij als het ware als Trinergie zelf die energie leveren aan die klanten. Dus dat wij zelfvoorzienend worden. Wat vind je van de ideeën die wij hebben om met deze ontwikkeling te gaan? Nou, dit is toch helemaal geweldig. Dank u wel. Bij hem is mooi het plan voor een coöperatieve dorpstuin komen. Bedoeld als eerste stap naar een eigen etersvoorziening. Ik wil niet fysiek in de tuin iets doen, maar ik wil toch wel iets met de tuin doen. Die het misschien heel leuk vinden om juist recepten te zoeken. Dat we eigenlijk een soort kookboek Pinjum opzetten. Ja, kijk. En de eetclub kan er ook gebruik van maken. Het Pinjum en Ja, de grootste investering, of tenminste hangt vanaf iets kunnen krijgen, is denk ik toch het hekwerk nog. Ja. Hij is nu bezig met de subsidieaanvraag dit weekend. Dan kan dan die opzet, die begroting erbij. En die gaat dan richting stimuleringsfondsen voor dorpstuinen in Friesland of gemeente of zo. Dus dan heb je gewoon zeg maar een infrastructuurtje die al betaald is. Snap je? En dat zou vrij snel kunnen volgens hem. Dus we moeten vandaag even uit te komen van een reëel bedrag. Ja. Via subsidie, ik heb daar toch echt iets op tegen hoor. Dus? Alles wat ondernomen wordt moet weer gesubsidieerd worden. Ja. Kan dat nou niet op eigen kracht, dat meen ik echt hoor. Maar dat potje is er. Het is onze tuin en het is een dorpsgebeuren en daar heeft de Boswacht, de belastingbetaler gewoon geen last van te hebben. Als wij daar nou eenmalig gebruik van maken om te starten. Ja. Maar die wordt ook betaald door de overheid, hè? Dus dat weet je toch. Maar dat maakt toch verder. Dat kunnen we helemaal uitgaan. Als we gewoon even praktisch kijken, het eerste wat er moet gebeuren is dat er een hekwerk moet komen. En dat moet gewoon linksom of rechtsom er komen. Kunnen we het nog ergens gesponsord krijgen, is meegenomen en anders moet er gewoon geld komen. Ja, precies. Er moet gewoon binnen 2 weken een hek staan. Want anders, de tijd komt eraan. Hè? Wij zorgen hier in Friesland een protoviestaan. Zien bijvoorbeeld Wiemoen. Dat is bekend dat dat een hele ruilen had dat west. Maar er zijn ook locaties waarbij het graag windenergie hebben willen, omdat dat dan de meerskep stimuleren kan. En nou ja, wij hebben hier zo'n voorbeeld, met Wiensbad hier in Greft. Red Duursum is een goed voorbeeld. Waarbij het de revenue uit de windenergie ten goede komen aan het dorpsleven. Wij kunnen ook investeren in Wiemoen in IJsselmar, als dorp bijvoorbeeld. En misschien krijgen we die mogelijkheid haast. Maar de meesten ervaren net van dat is uw moenen. En het moet uw zendercentrale wezen, het moet uw moenen wezen, het moet onderdeel wezen van uw meerskip. In deze bus zitten koplopers, maar ook een aantal volgers. Mensen die net zijn begonnen met het idee om energie-neutraliteit na te streven. Maar er zitten hier ook dorpen bij die daar al heel ver in zijn. In ieder geval in het denken of in de plannenmakerij. Dus er zit van alles wat zit hier in de touringcar. Interessant is dat zij ook gaan vertellen hoe ze dat soort dingen hebben gerealiseerd. Dus wat zijn de processen geweest, hoe hebben ze de mensen erachter gekregen. Daar kunnen we ook vragen over stellen. Een voorbeeld van promotiemateriaal. Op excursie in Duitsland dacht blijken dat Nederlandse coöperaties een ongelijke strijd leveren, vergeleken met andere landen. Een paar centen maakt het een verraad van verschil. Ja,
Ja, maar zeg maar hier in Duitsland betalen ze 6 cent extra voor die duurzame subsidie. In Ierland hebben ze ook een veel hoger tarief. Ja. Nou, daar gaat de groei dus heel erg snel. Ja. En bij ons in Nederland blijft het achter. Ja. En dan zijn dat inderdaad fracties dat je zegt van, goh, moet je daar nou je lokale energie voor laten schieten? Ja. Maar dat blijkt dus voor veel mensen wel een overweging te zijn om dan maar met de grote jongens in zee te gaan. Wat Jetske en ik een beetje het gevoel is dat het al een toer is om de klanten te krijgen van de NLD, die het een redelijke prijs had. Wat het nog moeilijk is van, nou, dan betaal je 2-3 cent extra, dan wordt het nog volle moeilijker. Er is natuurlijk wel verschil tussen, ik wil alleen nog maar de goedkoopste stroom, als ik wil lokaal en ik wil green, maar dan wel voor een redelijke prijs. En dan gooi je net het ondersteunen kan, maar de prijs. Ik vind mijn inbreng met dat meedoen ook wel sterk. Deze moet er eerst even in. Ja, jij bent meer voor de schuine palen, ja? Gaat hij nadenken? Impliceer je nou dat hij een schuinsmarcheerder is? Nee, absoluut niet. Daar heb je geen tijd voor. Wij willen voor de looppaden graag houtsnippers hebben. Ja. En die worden door ons, hebben we aan Kieftenburg gevraagd of die zo vriendelijk zou willen zijn om dat te sponsoren. Hij is zelf zo ver gegaan, hij komt het zelf brengen met de vrachtwagen. En dan komt er min nice uitljouwt. Onder druk van verkiezings en de grote weerstanders in wienparken kiest de provincie ervoor alle nieuwe wienmoen in de isomat te zetten. Plus in je park op de kop afsluiting. Tegelijk wordt besloten dat er geen plek meer is voor dorpsmoen. Voor PM is dit extra zoer. Wel een groot commercieel wienpark voor de door en geen eigen dorpsmoenen. Maar dan denk ik van overheid van jou nou ik de romte, dat die dingen eens een keer lukken. Want we hebben natuurlijk wel resultaat nodig op gezette tijden. Want daar komt ze in de muur ja, dan verliest de burger op een nij, zo haast verzinnen, het vertrouwen in die overheid. Dus daar waar de gemeenschap zei van oké, jou is die verantwoordelijkheid maar, jou is ik dan de romte om het uit te vieren. En dwarsmoenen, ja, dat leidt toch wat oorzien in discussie van projectontwikkelaars. Dus ik dacht van nou, daar zal vast nog wat rond te voorkomen. Maar daar is toch, een aantal partijen hadden toch concessies in die zodat het niks wordt. Nee. Wij hopen dat wij eerst eens een keer naar Den Haag gaan en zeggen van dit zou een goed initiatief wezen. Want eerst dan komt er weer weerstand in bepaalde vormen van energie opwekken door projectontwikkelaars, waarbij het dorp de problemen had en de investeerders die de winst opstrikken. Eigenlijk met z'n tweeën zijn we nog maar over. En ik hoop ook dat we steeds meer mensen bereid krijgen om gewoon mee te helpen. Er zijn eigenlijk we hebben te weinig mensen. Maar ja, het eerste jaar is altijd moeilijk. Alle begin is moeilijk. Dus, zie je het zo? Ja. Ik geloof absoluut dat meer mensen hierop afkomen die dit leuk vinden. En anders maar niet. Maakt me ook niet zoveel uit. Ik ga lekker mijn gang. Ik vind het leuk. Ik vind het ontspannend. En ik hou bij wat ik bij kan houden. En voor de rest, laat maar groeien en bloeien. Het is een beetje een rotwerkje om ze... Maar het is gewoon verrukkelijk. Maar hoezo is het een rotwerkje? Ik heb soms ook wel eens zin om een zaterdag om even niks te doen. En nu voel ik me af en toe verplicht om de tuin op te gaan. En dan heb ik wel zoiets van, ook voor mij is het vrijwilligerswerk. Oké, en de rest niet? Nee. Oké. Dus vader wist bij 2-3 in de week best voort, dan is de vergadering. En dan denk je van ja, van wie doe ik dit eigenlijk? Want soms dan krijg ik een commentaar van ja, nou wil ik weer wonen. En ik net hier, ik net een liedje. En als een idee haast om te isoleren, dan zeg ik van ja, nou isoleren is maar bij diezelf. En dan denk je op een gegeven moment wel van ja, voor wie doe ik dit eigenlijk? Het resultaat is wel heel erg nobel.
Daar is Pingem heel sterk in. Soms mensen denken van, nou ja, daar ga ik helemaal niks aan. En die hingen soms eerst als namer achter de wijn. Die haar soms in je letter herinneren ze het hut voorop. Dus ja, dat is natuurlijk ook een kunst. En ja, dat maken ze in dit proces mee. Dus dat is belangrijk dat zo'n peermeester hoort die daarin volharden. Die dat maar constant uitdragen. Dan komt dat vanzelf een keer goed. Misschien nog wel belangrijker wat je daarvoor dan ook gaat doen. En dat betekent dus zoveel zonnepanelen neerleggen, zoveel windmolens neerzetten, zoveel huizen isoleren. Die daden moeten dan volgen op die begroting. Dat er een maximum komt aan wat je aan het milieu mag vervuilen. En dat betekent dat je kabinet dwingt om keuzes te maken. Als er een regeling in Nederland is die het mogelijk maakt om te investeren in grote zinnevelden en de subsidie is al op waar een coöperatie ooit om een bar komt, ja, dan is dat natuurlijk net leuk. Maar het is net zo dat we daarmee bij de pakkendeel zitten hier, hè, bij in de trots. Zoals nu krijgt even op televisie is, dat er is een meerderheid die zegt van we moeten een snellere gang zetten in de CO2-reductie. Nou, dan denk ik dan zullen er ook vast maatregelen komen die energie passen om daarin in mee te doen. Dus zal eens een toch een keer wat gebeuren, maar. Als er een tussenkomst, dan kunnen we nog even bij. En dat straks. Nee. Hoi. En dan denk je van nou, ik ren een morgen, waar is vervolgens een oreningang waar toch ik weer verder kan op dat paard wat we volgen willen. Dat vind ik het leuke. Maar dat betekent praten en nog eens praten met burgers en bestuurders. Dat perspectief biedt in de geerwerking tussen Jem en Uus. Hoe gaan we nou met elkaar om? Hè? Ja. Zoek je nou met elkaar een oplossing? Of blijven we dit soort briefjes schrijven uit het provincie? Ik ben nu een jaar of 12 in Friesland. En ik ben hier helemaal kapot van de manier waarop dorpen dingen samen doen. Wat je nu Minskip noemen, dat is iets wat in het Westen vrijwel onbekend is. Ternate is het enige dorp in Noord-Friesland die geen krimp heeft. En vanaf het moment dat wij begonnen zijn. Of het daarvan komt is niet te bewijzen, maar voor mij staat het wel vast. Ik vind het knap dat je het zo lang met zoveel teamworking uithouden. Want vrijwilligers heb je ook wanneer die resultaat hebben. Deze projecten zijn veel betere projecten. De winst gaat terug in het dorp. Ja. Het zijn veel betere projecten dan de grote projectontwikkelaars. Ja. En wij betalen met z'n allen belasting voor die 23 miljard. Dus wij betalen met z'n allen, gooien we het geld in de pot. En is dat democratisch dat het geld dan naar de grote projectontwikkelaars gaan die daar met de winst vandoor gaan? In Den Haag hebben ze ook een opdracht. Ja, maar die nog niet zo makkelijk. Ja, maar daar kijken ze alleen van wat kunnen we. Wanneer rendeert ons geld het meeste? En dat is momenteel in die windparken en andere grote projecten. Er wordt wel eens hoe schreeuwen dat Sint-Wurg alles te volle economiseerd wordt. Maar ik geloof dat ik wel. Je moet net alles vertalen in cijfers en in yield om het zo uit te drukken. Omdat de samenhang in de meerskip meer is dan alleen nog getallen. Volle meer is als alleen nog getallen. Nou, goeie. Kom verder. De vorige storm van Wimon, dat we een hele heftige discussies in de verschillende gemeentehuizen, net alleen nog hier in Wietmarsum, maar op een Hultse de oren plakken, komt dat er heel heftig aan toe. En ja, dat doet een gemeenschap uiteindelijk net goed. Nou ja, zo'n boer had een groot dak. Dus daar kennen ze zonnepanelen op. Dus als we elkaar daarin vinden kennen, dan kun je echt een situatie krijgen waar iedereen achter zit. Ja, of een grootste gedeelte van de bevolking en de boeren die daar beter van worden.
Ik wist al hoe het eruit ziet, maar dit vind ik helemaal mooi. Mooi is dat wel? Ja, zeker. Ja, heel helder. Hè? Nou, meerskip en energie. Nou, wat wil je nog meer? Misschien dat ik mijn auto ga kennen. Patatbak in Italië? Ja, dat is eerst de groening in, hè? Dan, Eerst in Italië, ja? Ja. Sicilië? Wist dat net? Dat weet ik niet. Bari? Bari? Zullen Bari? Nou, bijna. We beginnen even door de zonnepanelen, hè? Ik ben er wel even mee bezig geweest om bijvoorbeeld een gedeelte op het oosten te lezen. Ja. Dus als dan maar eens de zin opkomt, Ja. starten die panelen iets erop. En haast langer in de jona haast die de westkant doen. Dat is nog wel interessant om even van Pingem te zien dan. Tenminste, als die oppervlakte overblijft. Als er rond de oer is nog op oren daken, misschien wel qua minder rendement, maar beter iets dan niets. Het mooi als grutverbroeker net salderen. Dus Nee. dat hield het net op. Want wij willen solderen mee, ik heb daar nog iets mee. Dat weet ik net. Dan hebben we eens even de zien, hè? Ja. Hoe we bij elkaar komen kennen. Ja. Dat we er al een keer wat aan hebben. Ja. Door dat. Dus 2400 is Ja, goed? 1400 1400 persoon? Ja, dan hebben we Nou, goed. ik heb er verder. Doe. Wat is jouw kost? Meisje. Ik had van de morgen al verteld dat wij een soort officieel moment nog gaan zoeken. En dat doen we nu met het ondertekenen van het contract. En dat contract dat jouwt dan aan dat wij een deel van uw inkomsten terugsturen naar deze verenigingen, waarbij het zij steeds maar meer geld om de leefbaarheid in het reward op niveau te houden. Wil je mij wel erop raden, ja? Dank u wel. En dan... Omdat we met z'n allen in dit gebied wonen, maar we met z'n allen terug in je doorkennen. Ja. En dat is naar een eerlijke verdeling van lusten en lasten komt. Dan is het mooi dat je die dak vollijst. Dan is het sympathiek. Dat is bijvoorbeeld zei van, ja, er is er wel rond toe, maar het had wel minder rendement. Maar dat is misschien een optie, daar willen we naar zien. Dat die opening er is. Dat is al mooi dat die dialoog er is. Ja. We hebben in het dorp een paar hulp om te denken moeten dat we die zinstellingen, dat we die er zo vol mogelijk uitherden. Want dan werken we met elkaar in. In plaats van... Haast echt iedereen nodig. En we moeten heel erg voorkomen dat we uitspelen worden als bevolking in wienexploitanten. Nou, daarom willen wij hier in Pijmen heel graag die monen hebben. En dat dan op zo'n moment even net trok gaat, dan is dat even sneu. Maar dat is voor in Pijmen net het zijn, dat we ermee ophouden. Dan volhouden we nog volle meer in dat wat we uiteindelijk willen. En dat die zelfredzaamheid bij waarom komt. Rupsen eigenlijk vooral. Die gaan er helemaal tussen zitten. Was er die dingen net daar? Oh, één bakje. Nou, met die betalen we eerlijk, hè? Ja, absoluut. Je voelt helemaal een kool nog.